De Albert Heijn in Dokkum had juist een nieuw reinigingssysteem van winkelkarren introduceerd. Ja, dat is een samenwerking tussen NUS en FEMA. 10 weken geleden kwam Feitje hier een keer, er komt hier zo'n badskip natuurlijk vlakbij. Die zei van, ben je maar een griem met al die karren? Ja, eerlijk gezegd, eerst ik een griem. En 2 weken vergaderen, feedback van u komt vanuit de winkel en vanuit het machinaal gedeelte vanuit FEMA natuurlijk. Ben we tot deze monoclean CC gaan. En Joet zullen zien hoe het werkt. De klant die komt hier, die had de keuze maken om hier te badskipje. Hartstikke mooi natuurlijk. En die pakt zijn kar uit het hok of verderop uit het rek. En die denkt van ik wil een gereinigde kar hebben. Nou, dan is dat mogelijk. Dan rent er hem hier omheen. Zal ik hem even voordoen? Ja. Nou, ik kom zo nog even voor het werk. List hem weer los. Pak er hem zelf weer op. Ik is hier omheen rennen om de hond te desinfecteren. En zoals eerst rolt het erover uit. En als de hand ontsmet en de kar is al ontsmet en de kist dat weer. Het winkelend publiek is er ook blij mee. Ik vind het toch wel fijn dat die gereinigd is, ook door het coronavirus. En dan toch wel een beetje zekerheid voor mezelf, dat ik wel met een schoon karretje loop en dat mijn handen gedesinfecteerd worden. Een goed initiatief, weet je zeker dat je goed schoongemaakte wagentjes hebt. Anders met een doekje, ja, dan wil er nog wel eens een stukje overgeslagen worden. En zo gaat het prima.